Trend Alert con Tessa Peters. E André, tu regala um fantástico que pode regalar. Você quer wega porta isso de mais hot agora aqui? Vai lá que nos mostrava exatamente de como é tão nos hot picks, né? Recreación. Aruba recibió oficialmente su propio wega de Monopoly. Nou, wij zijn vorig jaar begonnen met het ontwikkelen van het Aruba Monopoly. Dit wordt de 115e landeneditie van dit spel. En wat dat betreft, de Caribe was nog niet heel erg ontwikkeld. Want jullie hebben een vlag, een volkslied, jullie zijn al bijna 30 jaar bij een land. En dan heb je nog geen Monopoly. Dus daar moest ook een landeneditie van Monopoly komen. Het is de 115e editie. En wat we gedaan hebben is een speciaal helemaal toegespitst op Aruba gemaakt. Er zijn 3 straten, dat zijn beaches, Palm Beach, Eagle Beach, Baby Beach. We hebben de iconen van het eiland erop gezet. Dus de Lighthouse staat erop, Arie Kok Park staat erop. Maar ook partijen als CETA doet mee, de watertoren staat op de waterleidingpositie. Banda die se casita nanta denge color na die bandera. Enfim, ta é ideia para o wega cumprir com valor educativo também. Zeker educatief. Het is ook 4-talig. Het is in het Engels oorspronkelijk gemaakt, dus de kaartjes zijn in het Engels. Maar er zitten Spaanse spelregels in, Papiamento spelregels, Nederlandse spelregels, dus iedereen kan het spelen. E tem tour indicação que o wega de Monopoly Aruba também vira hobby popular para ambos visitantes e habitantes da isla. Ik verwacht zeker dat over 4 jaar eigenlijk dat je in de helft van alle households hier een spel zal zien liggen. Maar ook in alle tehuurhuizen, appartementen en veel toeristen. Ik liep hier van de week, zat ik te eten bij Papiamento of Aquagrill of El Gaucho en dan nam ik zo'n spel mee. En dat is wel mooi, want al die Amerikanen zeggen, hey, where can I buy it? En dat is bijzonder, dat is echt bijzonder. Ja, we hebben de pers uitgenodigd, we hebben eigenlijk alle partners uitgenodigd. Dus de sponsoren, maar ook de retail. Het spel is vanaf morgen te koop bij Plaza Bookstore, bij Antraco, bij Intertoys, bij Top 1 Toys, bij Van Dorpen, De Wit, Trade-ins, nou ja, noem maar op. Het is eigenlijk op het hele eiland te koop. En dat geeft aan hoe enthousiast het ontvangen is. Ahora por visto oficialmente, com Aruba tem su propio wega de Monopoly. Trend Alert con Tessa Peters.